Goedemorgen, we zijn hier bij Bioboer Pieter, op een plaats. Ik ben Tjitske, de vrouw van Pieter, en ik ben bezig met advocatenmaatje. De maatje van ons eigen advocaat. Die ben vaak wat aaien, die ben wat lichter van kleur, of de schaal is wat droog. En die broek ik voor advocaat. Ik broek dus het hele ei, het eiwit en de eieren. En die eieren die sla ik stikken en dan meng ik het. En dan doe ik het in de pastochef, in de machine. En dan zeef ik het eerst nog. En dan komt er jonge jenever bij, suiker, vanillesuiker. En dan mengt de machine het en die verwarmt het. Tot een bepaald aantal graden. Als het dik genoeg is, dan laat ik het eruit rennen in amers. En later komt die in litermaten en dan in flesjes. Release me from the present, I'm obsessing all these questions. Why I'm in denial that they tried this suicidal session. Please use discretion when you're messing with the message, man. These lyrics... Nou heb ik het krek uit de machine waar ze komen. En dan zet ik het in de flesjes. Nou ja, ik dacht dus, als je dan toch binnen, dan moet je hem zelf even broeien, hè? Kwaliteitscontrole nemen we dat.